Zullen we even samen gaan dan op de weg? Even samen op de weg. Zo, dat gaat goed. Goed blijven zitten, hè? Wat doe je nou? Nog een keer? Ja. Dan ga ik niet meer vallen, hè? Nee. Au! Zo! Ga goed zitten, goed zitten. Ga. Zo! Niet doen, dan val ik. Nog een keer. Dikkie. Nog een keer.